Wie als de eerste overstedentochtfietsers in Sint-Japik voorbij komen, maakt het teken hem kleer voor een goed vervolg van het seizoen. Vanaf jou draai hem om. En dan markeert niks om. Maar zijn 31 jaar is hij de oudste van 3 broers en heid van 2 been. Dag, Kiertje. Nou, nog wat nog binnen, hè? Doei, Doei. succes. Bedankt. En als oudste heb je dus de verantwoordelijkheid om je jongste broer op te hellen. Ja, ja. Goedemorgen, Timmy. Jongen. Kom maar heen. Klaar voor? Ja, altijd hè. Mooi. Kleden worden. Bouke went het nog thuis bij Heid en Mem. Een echt keertgezin. Heid Reinder is een verneemd oud haarklasse keertser en achter zijn huis maakt hij keertswanden. Hier snijdt hij de boel uit, linkt hij de boel in elkaar. Alle apparatuur die hij hebben nodig heeft. De naaimachines bij de wiemelkanaal. Een radiootje voor de muziek vanzelf. En ja, hij rijdt hem hier mooi, elke dag. Maar hij ook wel aardig keertje leuk, hè? Ja, ik ook wel aardig keertje. Ja. Ja. Hing een soort foto's van hem heen. Ja. Hij had hier van alles heen, dus, maar ik foto's van hemzelf. Dit is in Holwert. Daar ging erachter staan en toen mijn mem die zei van, als er wel komen, die zoom, dan krijgt wel Ellie. Is dat? Maar dat is vind ik een hele leuke foto, want als de randen zien hollen juist en de tekens zien hollen, nou dat is super dezelfde uitdrukking. Dus ze hebben het duidelijk van Heid. Ja, ik denk het al. Met een paplepel ingegoten. Ja. Zij is Klopt. Ja. Maar ze hoeden net, ja? Dus middelste die woont net meer naar de jongenscategorie. Nou, ik zal hem maar eens ophouden. Zelf weten. Na het ophellen van de tredemaat Renze Pieter Hiemstra Morgen heren. Goedemorgen. Kind het parcours naar Frensita. Ik hoop niet dat je hem van dronken verliezen, maar... Maar zijn trein woen ze dit seizoen al in Weidem en in Tjemerum. En vlien hier woen ze ook al de boerspartij. Toen nog wol met Rutmer van een meer omdat Bouke blesseerd weer. Maar nou is Bouke in topvorm. Ja, best gedaan. Ja, nou, kom maar in de koel beter misschien. Dan zie ik nou meer weer de mat. Maar Ja, nou, voor de hoofdklasse. eentje, ja. Ja, nee, nog een punt. Vader hier samen. Wie had eigenlijk voor jullie een grotere talent? Ja. Nee, ik is momenteel. Ja, oké. Maar Ja, weet ik niet. Dat maar dan komen dan. Je maar eerst wel zin in dan. Ik kun je wel opscheppen hier, maar. Ook eerst dan echt. Denk ik, is dat wat zinnig zo is? Wie had het grotere talent? Ik denk dat ik wat meer talent heb, maar dat is moeilijk om te zeggen van jezelf. Maar Bouke Bouke zei net. snapt de vraagstelling met je. In de eerste omloop maakt Sint-Japik tjen Skettens Longerhou. Dat is ik nu, Steffen. Eerste omloop voor Sint-Japik. Ja, met dat ze niet beginnen, hè? Dus ze hebben die ook wel. Oh, Dat is best. daar spreekt een soort vertrouwen uit. Ja. Zie je hoe ver we komen nog? Maar als dan een beetje naar die listjes van de volgende tegen zo'n en kamer uit dan, Ja. is dan dit misschien wel op het toer was als het laatste treffen was, denk ik. Nou, ja, even letten, dan ben je wat warm eruit. Maar je moet van iedereen winnen kennen, dus daar ga ik voor. Dat is mooi, maar Skettens gaat er mooi skien 4 wisten na en is dus uitskekelen. En in de tweede omloop gaat het eenvoudig van Sint-Japik, want ze winnen van Jesterijn. Alle ingrediënten nog nou dus voor een mooie dag van Sint-Japik.